beste kijkers. Op deze eerste dag van het nieuwe jaar wil ik jullie van harte feliciteren met het nieuwe jaar. Moge het vuurwerk dat vandaag werd gefilmd in het hart van Kortrijk een symbool zijn van licht, hoop en nieuwe dromen. Ik wens ons allemaal toe dat we in het komende jaar meer aandacht hebben voor de mensen om ons heen, voor familie, vrienden, buren en iedereen die ons pad kruist. Kleine gebaren en oprechte aandacht maken vaak het grootste verschil. Ik wens iedereen goede gezondheid, vrede, innerlijke rust. En Gods zegen voor jou en je dierbaren, het hele jaar door. Vind je deze video's mooi en waardevol, dan is een abonnement op het kanaal het mooiste cadeau voor mij. Dankjewel dat je kijkt en erbij bent. Gelukkig nieuwjaar.